is ook wel goed. Laat hem maar opnemen. Ja? De moeder van de bewoonster maakt deze beelden. Ja, de kind weet van niks. Kan ik ze een picture sturen? Buurtbewoners hoorden een klap en vrijwel direct sloegen de vlammen uit het dak. Een paar uur later is nog nauwelijks te bevatten wat hier aan de Stevensweg in Dubbeldam is gebeurd. Vreselijk, ja. Heel erg geschrokken. Vanmorgen werd ik om 6:15 uit bed gebeld door mijn dochter die in Zeeland zit. Maar mijn huis staat in de fik en kan je mijn foto's gaan redden? Dus ik was om 6:30 hier en het zonnelicht te laaien en er was niks meer te redden. Meisjes zijn op zoek naar eigendommen. Het achterdeel werd verhuurd als stalruimte. De paarden zijn veilig, die stonden buiten. Hier is alles weg. De badkamer is verbouwd. De tegels zouden vandaag worden gevoegd. Maar ook de woning is verloren. Dat staat nog voor een klein gedeelte overeind. Maar ja, dat is aan de binnenkant ook zwart en nat en totaal weg. De dochter is nog binnen geweest, heeft foto's en sieraden op kunnen halen. Toen moest ze het huis uit. Het staat op instorten. Haar drie kinderen kwamen mee. Heel emotioneel. Ik bedoel, ze zijn hier alle drie geboren en hun eigen plek is nu totaal verwoest. Het gezin zit de komende 3 weken in het huis van hun vriendin, die zelf op vakantie is. Vandaag worden tandenborstels gekocht, want alles is weg. Het was een Indische boerderij, er staan er hier 2 op de Stevensweg. Dit is de slaapmat en dat heet Welkom, heb ik me laten vertellen. En de Machu, maar wat dat betekent... Ik heb geen idee, maar die boerderijen zijn uit 1929, dus het zijn monumentale boerderijen. Vermoedelijk kan alleen de voorgevel blijven staan.